minder dan mijn eigen liefstandige moeder. Ja, ja. En voor jou, Bram. Ja, hoi. Hoi, goedemiddag. Hoe is het? Goed. Goeie reis gehad? Ja. Mooi zo. Nou, mijn moeder heeft al koffie gehad. Ja. Die zit nu in het water. En we zijn druk bezig. Ja, dus jullie zien al wel dat ik al lang en breed al bij Karen en Roderick in huis ben. En ik heb inderdaad al een bakje koffie op en ik heb zelfs al een slaatje op. Jan die is net gearriveerd. Ik ben net gearriveerd aan de omzwervingen hier. Ja, dus hij heeft het nou kunnen vinden dankzij Karen haar medewerking per telefoon. Ja. En ik geloof nou dat hij de volgende keer wel eet. Als die weer hier naartoe komt. Je moest hier om de hoek uitstappen. Dus. Ja, het was hier om de hoek. En ja. Nog loopt hij een andere kant op. Maar het doet er niet toe. Cadeautjes wou ze nog niet hebben. Dat wou ze pas hebben wanneer iedereen er ongeveer is. Nou ja, dan wachten we er toch op. Kijk, immers, 2000 vol. Ja, oké, dit is van mij hoor. Dat is reservekleding als het zou gaan regenen. Ja. Wil jij koffie of wil jij thee? Koffie alsjeblieft. Koffie. Koffie. Het maakt niet uit in welke groepje het gaat, koffie of thee. Dat maakt niet uit. Nee, maakt helemaal niks uit. Maakt twee keer niks uit. Daar houden we. Dus. En jullie weten van dat lijstje ook. Dus heel handig toch? Ik lust ook nog een koffie. Oh, de koffie van die stond hier. De koffie, Ronald, en dan kunnen ook nou de gasten zelf doen. Ja. Gewoon makkelijk. Lekker, makkelijk. Ja. Daarvoor. Want anders blijf je gewoon inschenken. Geen zin. Kijk, de koffieman, hè? Mama. Laat zorgen dat het niet zoiets. Langer. Zoiets? Mama. Ja. Ja. Mama, anders blijf je inschenken. Daar heb je geen lucht in. Geen zin in. Nee. Ja, ook maar oké, de koffieman is weer retour. Jan Spoor is ook al bezig. Ja, Jan Spoor. Met tweede naam. Tweede naam. Ja. Zou je dat dan wel weer even op dat doekje willen zetten? Dat doekje willen zetten. Zo ja, keurig. Helemaal goed. Dus ja, wij gaan een feestje bouwen aan deze kant. En we houden jullie op de hoogte. Ze zeggen tot dan. Nou, Karin die krijgt een cadeautje. Van welke plaats? Van haar schoonouders. Ja. Loffie, geef me ook af nu. Kom. Nee. Kom, tik erop. Hoeven. Ga zitten. Ga zitten. Ga zitten. Van mama geleerd. Oh. Ja? Ja. Ik ben altijd heel iemand die net als mama, dat zei ik ook al, wanneer was dat? Maandag tegen pa. Van, ik ga weer eieren, gevulde eieren maken. Kijkt hij maar. Ik zie haar op en op de manier van mama. Oh, zegt hij, dat heb ik al zo lang niet meer gehad. Nee, ik zeg maar, ik weet wel hoe en hoe ik het moet maken hoor. Oh, zegt hij, dan is het goed. Maar ik heb het niet gemaakt voor even pa hoor. Nee. Oh, hij is wel heel leuk. Wauw. Leuk autootje. Even eventjes een beetje overknippen en wij hebben ook een open dak. Ja, inderdaad. Ja, leuk, hè? Cabrio. Cabrio. Oh, mooi. Ja, maar dit, oh, je hebt het nog niet gelezen, zo. Nee. Deze is nou weer spier. Even kijken. Zondag 4 augustus, lieve jongen. Hoe laat bent u vanmorgen vertrokken? 8:45 had ik de trein. Is dat mooi? Keurig. En jij bent om? Om 10 uur. Ja, 5 en Molloort. En Molloort, de
En hoe reist u dan? Via Lelystad. Via Amsterdam. Deze hebben we al meer recent. Ja, ik via Almere, Duivendrecht. Ik kon er niet bij bezitten. Die trein die duikt en die gaat die trein voorbij. Ah, zo leuk. Dank u wel. Lelystad, Almere, Amsterdam-Zuid. Mag je ook wel lezen hoor, daar niet van. Dan nog met de bus. Ja. Opstap onderweg? Nee, maar niet. Nee, ik kan niet blijven zitten. Dan breng ik zo. Mooi. Oh, met het ook bij boer kom je heen natuurlijk. Ja, echt ja, klopt. Een beetje geduld hebben, een beetje goed uitkijken. Ja. Ja. En je zit en je hoeft ja. Nergens aan. Oh ja, en dan weer het lekker ik hoef nergens vooruit te kijken, want ik krijg toch wel op. Kijk. Ja, mijn scootmobiel heeft nog geen vleugeltje. Dus ik heb nee, maar als het belt even om. Ik bel een paar dagen van tevoren op en dan plan ik de reis. En ja. Dan krijg ik in- en uitstaphulp. Oh, dat is ook heel leuk, wauw. De kriebot, ladies. Heel mooi. Hij is echt gaaf. Oh, die is ook mooi. Nostalgie, Karin. Ja. Oké. Okay. Ik heb nog meer. Kom nog meer aan. Wat doet die rode van je? Oh, die gaat alleen even dus daar lekker liggen. Meer ja, niet. Maar aan de daar ook snoer in. Oh ja, maar hij komt niet aan mijn snoer omhoog. Oké, oké. Hij komt niet aan mijn snoer omhoog. Doet hij niet. Alles wat er gebeurt dan even. Je kriebelt, lady. Ja, dat is leuk. Ja, met blote voeten. Hartelijk bedankt. Hartelijk bedankt. Veel plezier ermee. Gaat zeker lukken. Doe hem even zo. Dan ga ik hem zo meteen daar doen. Oké, mam. Ja, u mag. Kom maar. Stian, pak even. Stian, nog geen gepakt ook nog. Nee, want er zit nog meer bij in. Oh, ze zit daar nog meer bij in. Ja, want ja. Anders is hij niet zo zwaar. Zo zwaar is hij nog niet. Nee, maar voor je moeder wel. Ja, goed wel, ja. Nou, moet ik eerst weer even een kaartje openen? Ja, is prima. Zit de kolder in je kop, vriend? Ja. Love. Nee. Nee. Doe maar even pauze dan. Zit er net zo lekker, hè? Mag niet. Kom. Nee. Hey. Luister, dat ze nu niet. Twee. Als het twee in de buurt zijn, heb je kans dat je minder goed luistert. Ga eens op plaats. Nu. Dat is uitproberen hoe ver ze kunnen gaan, omdat er andere mensen in huis zijn. Dat is net zo min als kleine kinderen. Nou, dan moet je optreden. En sommige grote mensen ook. Ja, daarom. Ja, joh. Maak het maar weer kapot. Nee, ik, oh ja, wie klein het grote niet weer, weer is het kleine klein niet weer. Weer dit nee. Keer. Normaal is het andersom. Maar ik zeg het nou zo. Ja. Is jouw dag. Ja. Dat was het woensdag eigenlijk al. Ja, maar dan word je jarig en nu is het your day. Ja. Oh. Dank u wel. Kijk, heel klein innie mini keitje. Wordt er gewoon lekker bij. Staat ook wel nog wat in, hoor. Met pakken en dan nog erop. Dus, gelijk een vuilniszak erbij. Ik kan die gelijk gebruiken. Lekker creatief inpakken toch? Ja, ik krijg gelijk gebruiken. Misschien een lampkap. Nee. Nee. Ik weet wat het verder is. Ik wil er één. Alleen Ro, alleen Ro. Ro en Rodi gaat met Sinterklaas moet heel veel aan gaan uitpakken. Geloof mij, want ik ben met een surprise nu al bezig. Haha, dat is goed. Nee. Ja. Ik ben wel voorbij. Die gaan er nog komen. Ja, maar Emma, de kerstspullen en die liggen nu ook al in de winkels. Dus. Ja, dat klopt, ja. En in sommige winkels en er liggen en de kruidnoten erop. Ja. Waar hebben we het over? Raar hoor. Oeh, die is wel leuk inpakpapier. Schat, kan je vangen? Vangen maar.
Die is heel, hè, denk je wel. Ja, dat weet ik. Joehoe. Niet van, schande. Nee, ik ga het zo doen. Is leuker. Ik heb hem schoongemaakt, hoor. Ja, dat zie ik. Oh. Dat zie ik. Hij dus kawaii. Dit is, ik zal het even uitleggen. Dit is wat de patatboeren ook hebben. En zo'n patatzeef. Zie je wel, het is iets voor in de keuken. Ja, klopt. Ja. Klopt. Ik nog maar even. Ja, dat weet ik. Nee, je gooit de patat uit het vet erin, maar dan heb je die daarom weg. Deze koele elementen. Dat is het. Dat leg je dan in en die moet je zo erin leggen dat die niet uitlicht. Dan schep je de patat uit het vet daarin. Dan zout je het en je schudt het op en neer. En je zout het nog een keer op schudden en je grendt het in de bak. Ja, moet je het wel goed doen, Karin. Klopt. Ja, precies. Ja. Kijk, die rook geen knipperen. Rood. Als dat uitgaat, dan moet je op dat knopje daar weer drukken. Dat met het rode puntje. Oh ja, zie hem al. Ja. Oké. Heel mooi. Jan de cameraman. De koffieman. Jan Spoor. De volleybalman. Volleybalman. Wat nog meer? De camera Jan. Kantineman. Ja, ik zie het. Kantineman, ja. Jan de vierenspuiter. Laat ik het hart niet horen. Dat we hem de koffieman noemen, want dan wordt hij helder. Ja. Ja, oh. Maar hij hoort het nou toch wel. Sorry, Laris. Ja. Het is niet zo bedoeld hoor. Nee. Oeh, deze. Ja. Lekker. Deze heb ik al gezien ook, hè, in de winkel. Ik word. Jan, kan jij me even overnemen? Want ik zit nog niet klaar met mijn... Even koffies pakken voor je ouders. Even papa en mama. Daar zit ik precies al lang niet klaar met mij. Ja. Dat weet jij. Ja, joh, K. Fijn. Nee, is niet handig, niet. Ik krijg nog meer, schat. Ja, dat is mooi. En je krijgt nog meer. Nog meer? Ja, wow. Je bent er nog lang niet. Nee, ik zeg toch, wie het grote niet eert, is klein niet meer. En dit is nogal zwaar. Dit is fijn. Oh, zwaar. Ja. Nou, wel mee. Ja. Als er omheen krijgt. Ja, nou, en dat jij je parakiet doet, dan moet jij dus ook op deze manier gaan kijken. Ja, ja, ja. Kijk. Goed. Zo, Roderick. Je lijkt ook de koffieman wel. Ja, wel. Ik pak hier zelf koffie. Oh, koffie. Ja, lekker. Sla erin, als je sla hebt gemaakt. Zeker. Je kan er alles weer in doen. Het is tupperware weer, hè? Ja. Ja. Als je een tupperware kun je zoveel in meenemen als je een dagje weggaat of wat dan ook. Goed spul. Ja. Tupperware is heel goed spul. Oh. Ja, sorry mam, en dit krijg ik niet netjes. Dat nee, hoeft ook niet. Dat is toch groeipapier. Ja, dat bedoel ik. Zo, wat je heel houdt, dat kun je heel houden voor de kerk vallen. Altijd. Elk jaar weer. Lieve schat. Ja. Als je wat je heel kan houden, kun je kerstballen mee wikkelen. Ja, dat doe ik niet. Ja. Dat doe ik weer niet. En wat zei u over mij? Ik zei iets tegen Karin, namelijk dat zij maar behoorlijk verwend wordt door haar moeder. Ja, ja altijd. Huh? En dat heeft ze niet ontkend eerder. Een sterk verbinding. Ja, ja. En u bent er zelf ook helemaal niet in. Dus dan komt het goed.
Ja, die. Oh. Wat is die bij? Een kaas. Hou jij weer even vast? Zwaar, ja, hij is inderdaad pittig zwaar. Maar zo mooi. Nog zoveel. Ik moet eens even plaats gaan. Ik heb een pedaal in mijn zakje. Ja, heb ik allemaal bewust in plastic gedaan. Waarom? Ik wist niet of er regen kwam. Ik heb ook gewoon een kleren meegenomen. Ik dacht, ja, je weet maar nooit. Ik heb vanmorgen al een klein buitje, dus ik stond de bus half te wachten om het te regenen. Ja, nou ja, buitje, ik heb het gelukkig droog gehouden met fietsen naar mama. Ik had echt iets van... En onderweg had ik een paar gehad. Ik in de trein. Dus. Ja, je hebt een mooiste kop nog. Daar hangen ook zes. Hè, Roderick, een mooiste kop nog. Ik heb ook nog een cadeautje. Ja, maar dat is echt heel veel van school. En daar bij mijn klok, dat is ook van rood. Dus dat is mijn certificaten. Oh, ja. En ik ga via vaat zien te regelen dat ik dus nog een andere certificaat krijg. Omdat ik dus nu officieel assistent coördinator ben, maar daar moet ik ook nog een. Wil ik een certificaat van hebben? Ja. Kijk, van Renate en Carolien was ik ook wel in principe assistent coördinator, maar ik mocht niks. Ja, ik moest achter mijn schoonvader aanlopen. Ja, joepie. Dat ik ook niet veel moeten doen. Nee. Had ik gewoon aan moeten zeggen van, weet je wat, doe het lekker zelf. Ja. Maar ja, weet je, ik kreeg een opdracht en dan later van dat had je eigenlijk iemand niet moeten doen. Zeg dan ook niet. Een tafelkleed ofzo. Ja. Wat is nou weer? Wat krijg je er nou weer voor? Wat doet u nou dan? Kom hier. Er gebeurt van alles. WhatsApp. Hij is met wat ik. Hij had hem al weer, hè? Toen kreeg ik wat ik heb. Alsjeblieft, rode knopje indrukken. Ja, dat weet ik. Een tafel. Een ronde volgens mij, of niet? Nee. Plastic, maar hij kan hier wel mooi overheen. Top. Dan kan ik inderdaad alweer wat mee. Nou. Nog meer? Ja. Laatste. Laatste. Oké. Scheelt weer. Laatste nog wel. Ook even uitpakken voordat ik dat vergeet. Dat is suiker inderdaad, ja. Zo. Hey, het is licht. Het is licht, maar het is wel weer de pot. Ik heb al op tafel liggen. En je bent er denk ik heel blij mee. Oh ja. Althans, ja. Dat weet ik wel zeker. Ja. Door twee andere heren hun mede zeggen. Je man en Jan. Oké. Ik ben op de hoogte. Moet ik weer? Schat, even. Help even met dat dingetje. Want dat is suiker. Kijk. Moeten ze. Moeten jullie nog suiker hebben of niet? Nee. Oké. Okay. Nee, ik dacht dat ze zoiets hadden van hoe moet die open? Zo. En dan heeft Jan nog zo meteen. Dat scheelt ook weer. En dus door twee heren is het gezegd en dat ik hier blij mee zal zijn. Ja. Ja, door je eigen man en door Jan. Zo, hoe weet jij dat en wat ik leuk vind, Jan? Vertel. Ja. Pak het eerst maar even uit. Oh, goed. Ik heb het alleen op tafel zien leggen en zei even kijken wat erin zat. Heel bekend en papier. Papier geeft geluid. Dit. Ja. Je wacht op de piep. Ja. Kun je het wel goed in?
echt twee levens nodig. Nou, al die witte stikketjes, zo zwart het ook. Karin, zo al die witte stikketjes, daar zal het mee vastgemaakt. Oké. Okay. Ja, goed ingepakt. Ja, moet ook wel. Dus het zat al goed ingepakt. Moet ook wel. Dus, Ik heb te kijken of hier nog een... Het komt van ver iets van. Ja, het komt van ver. Dus moet het een brug zijn. Ja. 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 Lekker. Ik vroeger heb ik schoonmaakwerk gedaan in het ziekenhuis. En er waren er nieuwe ijzeren meubels voor die kasten. En dat zat vol met die grote bellenplekjes. Wij gaan allemaal in het ziekenhuis op die kantorenafdeling. Uw pet. Ja. Oh, een GoPro! Oh, een GoPro! Ja, hè? Niet goed? Geld. Nee! Niet goed, geld terug. Niet goed, geld terug. Oh, ik dacht dat het een havermoutvlak is. Nee! En dit is een minicamera? Ja, en voor op de fiets en voor in de auto of gaan zwemmen. Voor alles kun je ermee doen. Voor alles? Ja. Om je pols... Om dieven tegen te houden. Oh, kan, hoeft niet. Kan, denk ik wel. Alles kan. Dank u wel. Graag gedaan. CCTV. Een CCTV. Jij weet wat dan. Nou, ben jij aan de beurt. Dan ben ik aan de beurt. Dat is een closed circuit. Ik ga even die voorstellen halen. Dan rijden we in de taxi. Wel een bus achter die taxi. Met CCTV. Ben je dat op tv? En die waren dus concealed. Dat wil zeggen. Oké. En zelfs in de tuinmeuzen waren het andere ding. Oké. Nou, dan geef je eerst op de ene en dan kun je. Oké. Ja, zo is het. Ik heb hem al. Dat is de naam. Dus zij willen dat. Dus je weet niet wat je moet. Ja, nee, dat is waar. Klopt. Lieve Karin. Ja. Lieve Karin. Top. Ja. De gele kaart. Ja. Gelukkig geen roze. Nijlpaarden toch, zei dit? Nee. Zebra. Zebra. Ja, zebra. Nijl. Het zijn een soort paarden. Ja. Ik vond het heel. Dank je wel. Weer een kaart erbij. Kijk eens. Kleinere eerst? Ja, doe maar eerst de kleinere. Ja, alsjeblieft. Dank je wel. Ja, en maar die kaarten die vond ik ook heel leuk hoor. Dat is gewoon lief. Het is maar goed dat jij al een jarig bent vandaag hier. Ja, goed hè? Nou, anders hadden we nog veel meer uit. Ja. Maar met de kerst en de kennen jullie en jullie een beetje bij mij. Aan de pakpapier geen raad. En maar met de kerst dan en dan zijn jullie ook bij mij nou eens een keertje en de klos. Roos met Sinterklaas de klos. Je ouders die zijn met Sinterklaas de klos bij mij. Want ik ga gewoon een surprise maken. De voorjaar, ik ben de voorjaar. Oké. En ook met de kerst. Want met de kerst heb ik hier ook gewoon een surprise smaak hoor. Ja. Ja. Verrassend. Bij wijze van spreken. Of juist met lekkere koffieprut. Dat kan ook, ja. Ik heb het eens een keer bij mijn pleegvader gedaan. Ja. Toen was het namelijk 1 april. Toen vroeg jij mij een kaart. Mag ik koffie? Ja, is goed. Ik ga wel even zetten, is prima. Dat doe ik. En hij had altijd liever koffie met suiker. Wat doe ik? Ik doe geen suiker, maar ik doe zout erin. Ik vond het niet zo heel leuk.
Maar hij kon hem wel verteren. Dankjewel. Celsius. Bosjes. Ja, bosjes, ja. Ik moet hem er even in kijken. Want het daar wel weer recht op. En nu heb ik deze nog voor jou. Zo. Alsjeblieft. Dankjewel. En met de groeten van de winkelieren ook nog. Oh. Ja, die ken ik. Sipel Gerdanus. En hij is vetbaar geweest bij Poymar uit de gemeente. Oké. En daar ken ik hem levende lijven van. En hij is ook al eens een keer met jou meegeweest op een avond. Ja, bij Jan. Ja, maar... Ja, toen leefde Jan nog. Ja, maar jullie zijn ook bij mij geweest. En bij Jack. Jij met... En zo. Dat kan kunnen. Ja. Ja, een camera die werkt maar zo lang en dan moet je weer een klik. Ja, en die niet. Deze gaat door. Ja, nou, het zijn twee balen. Het zijn eikenbeien. Weet ik eigenlijk niet. Ja, klopt. En dat is een verschrikkelijk open rotboom, dat ding. Wat die zomers mijn gezicht bederft in die straat. Maar winters niet. Nee, winters niet. Dankjewel, Jan. Kijk, een hele... Kan je weer een eind vooruit? Ja. Ja, daar kan ik weer heel lang mee vooruit. Ja, dat is alleen maar fijn. Ja, maar ik heb ook nog kaarsen daarin, hè? Ja. Dat was hem, hè? Ja. Top! Ja. Toppie. Toppie. Ja, ik ben heel zeker blij. Top. Mooi. Mooi. Dat ben ik ook blij. Ja, en dan kan die weer uit. Ja. Moet ik wel uitgaan? Nee. Ja. En ik heb weer filmen. Nou, zo zit Jan met een kat op zijn schoot. En met Frodo. En zo zit Jan met... Lovely en momenteel Lady en ja, Bloody is net die kant op gedoken. Maar Jan die zit lekker tussen de honden dit keer. Ja. Ja. Lovely. Ja. Klaar. En ik heb er net even gekeken hoe het met Frodo ging en daar ging het ook goed mee. Astrid die zit nog lekker bij hem, dus dat komt ook weer goed. Ja, en die zijn zo lief hè. Zo lief, zo lief. En daar zit Roderick moeten zijn. Daar Roderick. Daar wel. Dat schone zoon. Ja. Oh, zo dan. Ja, nou. We zitten ook lekker aan de... Lekker meelezen op de messenger. Gaat allemaal goed. Als ik alles zelf moet gaan lezen, dan... En ieder...